Ik zeg een maatschappij waar ik heel wat meer gespannen op elkaar reageren. En we hebben op grote afstand om elkaar te praten, wat ik voor polarisatie neemt wordt. Ja, wat mij betreft een beetje een uitslag in en der in de stritten. Ik reed hier naar Siebrich en Siebrich wil graag in de keuken komen, maar meestal in de stad. En dat bereiden we nou wat voor. En Siebrich, Kist die heeft er al een soort aardigheid om. En als we er binnen, dan geef ik nog even een mooi statement van. Dus dat is het verhaal. Ja, kom maar Siebrich, weet je wat ik wil stellen? Nou, Cyprus, dat is mooi te plak, hè? Hey. Hartstikke lekker, man. Nou. Nou jongens, goeie reis. Hè? Ja. Goedemorgen en wij dus waar je naast voorbij. Ik woon een keer maar in Konen, Amsterdam. Omdat ik denk, ja, er is afstand tussen stad en platteland. We vieren van alles van elkaar. En ik denk dat ik maar in Konen, Amsterdam ga, ja, dan breng ik de vers dat mooi op gang. En dat idee dat liet me eigenlijk net meer gaan. Nou, het avontuur begint, Tieme. Ja. Heeft er zin in? Ik heb er heel veel zin in, ja. Niet vergeten. Ik heb vannacht zelfs wel twaalf heel uren van slip. Dus het, dat is net zo heel veel. Nee, maar het is positief, is het wel. Het houdt je bezig. Ja, precies. Maar gelukkig heb ik IPX mooi, dus dan kan er niet zoveel gebeuren. Nee, in ieder geval bedankt. Steun je zeker. Maar dan wordt ik nog even... Ja. Ik wil eigenlijk een overstatement maken. Dus ik denk, als ik maar in Konen Amsterdam ga, dan wil ik een advocaat mooi hebben. Ik wil een veearts mooi hebben. Ja, en ik moet vanzelf een boer vinden die een kool mooi nemen wil. Dat is het belangrijkste. Dat wie het belangrijkste. Nou, en ik wil die advocaat mooi hebben. Dat wie als het ware een soort overstatement van de juridisering van onze maatschappij. Dus wij bedenken voor alles een regel. En ik denk, als ik maar in Konen Amsterdam ga, ja, misschien is dat ik wel een juridisch feit. Dus laat mij maar een advocaat mooi nemen. Is het te pakken? Ja, zeker. Wat gisteren in de media zei. Is het mooi? Ja. Ben ik wel benieuwd naar. Nou, wat ik zie in de media sinds een keer is van de... Kinderen met een lekkere croissant erbij. Ja, maar kijk je wel genieten van de cameraman? Ja, natuurlijk wel. Oh, ja. Wie is die zelf? Ja, wat ik in de media sinds een keer is ja, dat we een statement moeten zien. Ja, dat we in dit land in mijn eigen gespannen op elkaar reageren. En vanuit die gespannenheid regelen we eigenlijk elke vierkante centimeter van dit land dicht. We hebben eigenlijk toch best grote problemen in alle maatschappelijke sectoren. Dus het land dat biedt een beetje verder in. En dat ligt in mijn eigen toch in de basis van ja, dat wij gewoon het polariseren binnen. Dus wij vinden van alles van elkaar. We reageren gespannen. Nou, als er iets fout gaat, mag het nooit weer gebeuren. Dus dat moet regelen worden. En eigenlijk is mijn ervaring, ik in een aantal dossiers, zodra het meesten uit die verschillende groepen elkaar in de eigen sjuggen,
ja, dan is er eigenlijk altijd wel een reëel gesprek mogelijk en dan blijkt het al even een beetje mooi te vallen. Dat statement dat wil ik mooi zien. Ik ben heel blij dat ik dit team heb. Omdat, ja, ik heb eigenlijk vanaf het eerste moment een mooie harmonie gevoeld. Nou, Guido, Dat is hoor. Ja. jij moet wat vertellen. Toen ik het zei, stapten ze eigenlijk voort in het plan. Dus zeiden, ja, ik wilde dit wel doen. En ja, het zijn al hele verschillende mensen. Maar we wien het eigenlijk voort in eens hoe we dit dus voor eigen hier. Dus er is eigenlijk heel weinig verschil van inzicht west. En ja, toen dat team op gang kwam, toen hebben we het volgens mij, ik ben een week of 4 dient. En dat was 20 november vorig jaar. Ja, we gaan meestal in Amsterdam vregen. Dat zie ik direct maar hard op de foto wil. En daar heb ik even een hele mooie expositie van gemaakt in het Fries Landbouwmuseum. Nou, dat team wil maken een mooie film. En Suzanne schoot nog een mooi verhaal. Nou, en de foto's ben voor rekening van Sierben. En ik heb hier nog een heel mooi team staan. We hebben een veearts mooi en een advocaat mooi. Nou, Gernot mooi, die is veel, die heeft zijn zoon man. En Reinder is ik een hele belangrijke man. Want die is eigenlijk van Siebrich. Dus zij hebben het hele team op de been. En we hebben nog een veel collega's die vanuit Bollen naar Amsterdam dingen. Die ben inmiddels ook al überwijs. Ik weet nog dat ik zijn Reinder zei van... Reinder die natuurlijk de co-mooi hiervan... want die reageerde op je LinkedIn-oproep, want ik was al oorlijk bezig natuurlijk om een co te krijgen. En Reinder die koek al een heel skofke. En Reinder reageerde eigenlijk heel enthousiast. Maar ik zei toen, Reinder had dit dwang in, er zitten wel bepaalde risico's om. Maar toen zei ze mij, als je erin stapt, dan stap ik er in. Heb je er wat zin in? Je gaat hartstikke mooi, ze gaat er op dagen zin worden. Ja? Dus dat komt helemaal goed. Wist je nog maar in kamer geweest? Ja, wordt oefenen. Ja, is dat goed nog? Ja, is hartstikke mooi gaan. Ze wie ik al heel maakt, dus dat scheelt een heel eind. En ik had er al vertrouwen in, komt goed. En ik denk dat is in het leven die ik net leiden litten mas toch alles wat er mis kan gaan. Want dan is gewoon bepaalde dingen net met dwaan. Terwijl als het beest in de bek zust in de figuurlijke zin, valt het meestal wel mooi. Nou ja, dat wie dit verhaal is. Ik hier wel, was een hyperfocus nemen kist. Dus ik hier die nacht van tevoren met twaan heel uur slipt. Met op een zeker niveau viel ik me er heel ontspannen bij, maar als je twaan heel uur slipt, dan had ik toch wel bezig. Ja, en als ik dan zelf een beetje die filmfragmenten weer omsjucht, nou, dan wie ik inderdaad wel heel gefocust van hebben we alles wel op tiert en de cameraploeg en hebben we alles nog wel goed uitpraten. Hebben we dat draaiboek wel goed doen. En ik ben allemachtig nieuwsgierig hoe dit avontuur, hoe dit hoor in de zoeken. Ik ben in Amsterdam, ik zet de auto bij de Stopera neer en dan loop ik naar de Herengracht. Dus dan ben ik er vermoedelijk ook wel. Dat ga ik ook doen. Ja, de Stopera, dat is voor ons, daar zijn we bijna. Oh, prima joh. Dat scheelt een hoop en daar gaan we ook het paar 100 meter lopen. Dat is sneller dan hier zo de... Ja. Nou, als er wat is gewoon... En op de Herengracht. Ja, als er wat is, dan moet je maar gewoon weer bellen, ja? Doe ik, hartstikke bedankt. Jo Frank, hoi. Tot later, tot zo. Hoi. Hoi. En het gaat al wel Safir Crescendo. En op welk station, televisiestation kwam dit Joete? Hart van Nederland. Hart van Nederland. Ja, en op Noord-Holland. En waarschijnlijk, maar ik weet niet dat het Joete zon we. Ik denk het wel. En vermoedelijk op AT5. Oké. Vind je het nou net spannend, Sieberin? Nou, ik viel wel een beetje zo'n vibe terug het lief, steeds maar. Dus dat is wat krijgt als een episode, ja, waarom vind ik van alles uit? Nou, je kan gewoon een mooi ontspannen vreten hebben. En misschien wordt het ook wel ontspannen, maar een beetje spannend is het wel vanzelf. Ja, het is net niks natuurlijk. Nee, zeker net. En toch heb ik al die aandacht nou. Ja, er komt een heel soort media-aandacht bij. En ik vind van Siebrich eigenlijk nog het spannendst. Hè? Dus ik hoop dat hij het even goed naar de zin heeft. En dat doen we natuurlijk ook alles om. Dat staat voorop, toch? Ja, dus dat is eigenlijk het belangrijkste. Ja, er moest ook op ieder moment wel een heel soort samenkomen. Hè? Want de co moest het tiert wezen, de landelijke media moest het tiert wezen. Wij moesten er wezen.
Ja, en dan is een beetje de omstandigheid van wat er gebeurt. Voorkant, Diemen, dan ben we eruit. Dan geven we erin. Ja, het kloppert hart van Amsterdam, rook in. Dat is gewoon net terug. Nee. Ja, het aardige tempo erin. Nou, zij zijn er al met de koe. Ben je er al? Ja, Jee! Sibren, wat is er nog hoor? dat ben je te laat. Ben je te laat? Hoe nou? De koe is er al. Is die er al? En de landelijke media die er al bij. Dus Dus we hebben wat haast. ja, wij zijn nou zo'n wielden. Ja, ik kan het haast er weer bij hoor. Nou, dan komen we er al. We zijn er haast. Ik heb de routeplanner erbij. En als we erin komen, net zo gauw in de file, dan. Nee. Hebben jullie de flyers mee? Ja, ik heb de flyers mee. Hi. Goeiedag, Frank Gerst, Hart van Nederland. Hi, ik ben Hi. Willen Oké. jullie flyers? Nou, ik dacht misschien dat het mooi is als die meneer ook een flyer heeft. Ja, Nou, ik wil een flyer natuurlijk. Kom maar op met die flyer. Wil je nog eentje? Nee, ik vind het leuk om dadelijk te filmen dat je natuurlijk flyers uitdeelt. Ja, zal ik Dus jullie dat is mijn even- cameraman. En ja. Dan lees ik Flyers. meteen. Dus, Nou, we hier een mooie vraag, hè? Want handhaving vregen ik, hem dit wel onvregen. Ja. En ik hier een Amsterdammer mooi om, Hans, dat ben ik nog eventjes, die heb ik net neemt in het team. Maar Hans zei, ja, ik geloof het wel, maar daar staat onze advocaat. En toen zeiden ze, nou, het is wel clear, maar wij gaan je wel helpen. Dus ergens, heb ik een bepaalde sympathie ik voor die meeskenhand. Want wij stonden er ik net om verfilmd te worden of zoiets. Of, wie ik een actie van uit het hart eigenlijk. En dat, ik denk dat het zo ontvangen is. Toch graag een beetje kennis maken met mensen in de stad zoals u. En daar was het liefst mee op de foto. Daar staat u dan met uw pak melk en een halfje brood. Ja, ik ben de koe ook heel dankbaar. Bijzonder, ik vind het wel leuk, want dit kom je niet elke dag tegen. Beetje raar, ja. Daar had je even een echte koe meegemaakt, hè? Ik vind het leuk om koe te zien. Iets uit het platteland kom je niet vaak tegen. Maar het belangrijkste is dat we een statement willen doen. Dat we elkaar weer wat meer in de ogen moeten kijken, omdat we in dit land zo gespannen op elkaar reageren. Ja. En als we elkaar in de ogen kijken, valt het meestal wel een beetje mee. Is het niet zielig zo'n koe in de stad? Nou, die koe die is juist heel erg geïnteresseerd. Ik weet niet of je het kunt zien. Ze staat echt om zich heen te kijken. Wat zie ik allemaal? Het zijn hele nieuwsgierige dieren. En ze is prima op de gemak. Ik hou er ook wel in de gaten. Een heel geslaagde actie en ik vind dat er heel ontspannen gereageerd wordt. Dus eigenlijk ook in het geest van de statement die we willen maken. Mensen reageren er heel blij op. Handhaving is ook geweest, wilde ook mee op de foto. Dus eigenlijk het tolerante Amsterdam heeft zich echt compleet laten zien hier. En dus ging Sibren de Ring met Siebrich naar de Herengracht in een eerste poging Amsterdammers kennis te laten maken met een echte koe. Met wisselend succes. Ik zie wel vaker koeien, dus niet bijzonder. I thought it was a horse. I just got here. This is my first day in Amsterdam. Gestolen van. Mooi. Het is net spannend. Ik vind het heel spannend. Al die meesten. Nee, ik hou op een gracht. Mooi dag. En wat vies van Amsterdam? Mooi. Ja, hier is het Savoie. Nee, Nee? gewoon mooier dan ik verwacht hier. Dat is wel vet. Ja. If they feel good here, then why not?
but they don't bother me. Cows don't bother me. Ik heb een advocaat meegenomen en het is een soort overstatement, omdat we een geïnteresseerde maatschappij zijn geworden. En we moeten ons land niet helemaal plat regelen met van alles en nog wat. Dus laten we gewoon ontspannen met elkaar omgaan. Ja, mooi natuurlijk, maar hoe ontspannen is het voor een koe in de stad? Een koe hoort toch echt in de wei. En niet in de stal, maar wel in de wei. Na een paar uur vertrokken ze weer richting Friesland. Foto's van de publiciteitsstunts zijn binnenkort te zien in het Friesland Bouwmuseum in Leeuwarden. En eigenlijk alle mensen hebben er mooi op gereageerd. Hè? En wat er in de film is van het tolerante Amsterdam heeft zich daar helemaal schijnlitten in mijn eigen. Ja, dus dit wie voor mij wel, als ik op je leven waarom zag, dan is dit wel een van de grote dingen. Waar ik denk, dat hebben we toen toch mooi elkaar gediend. Ja, dan hebben we nou eens zien dat we weer eens een plan zien uitvinden. Wat wordt het volgende plan? Is al wat betaald? Ja. Tekenkeer. Ja, nou dit plan heb ik al wat langer ingehollen, maar ik wil eigenlijk een aantal squalbussen. Ik vol Amsterdamse squalband nou de Oosterdijk oerhelly. Die we hier mooi op de achtergrond sjuggen. Ik denk dat er een heleboel Amsterdamse banden binnen die misschien de stad nog wel nooit uit hebben wist. En laat staan dat hij ooit een coach jongen heeft. En ik wil eigenlijk allebei daar wel van die zoek wil het doen. Dat we per autobus voor squalband op hebben. En dat we dan de Oosterdijk oerrieden. En dat die band dan op een boerenhiem komen of een paar boerenhiemen. En dat we dan gedichten maken gaan Roene Ko. Dat die band dus zelf gedichten maken. En dat we dan, als ze dat willen, dat ze het voordragen en dat dan opgenomen wordt. En dat die band dan, ik met al die filmpjes weer waarom naar Amsterdam gaan. Dus dan hebben ze de ko in hun hart. Ja, en die filmpjes en die ko in hun hart is een beetje het Trojaanse paard, steeds maar om platteland en steden verder met elkaar te verbinden. En ik bedoel natuurlijk heel vaak Amsterdam, maar als je in uw deel van Friesland bent en er wordt nog een grote stad, ja, dan zit Amsterdam in uw hart. Dus daarom zeg ik Amsterdam. Maar dat is natuurlijk de metafoor van elke grote stad en platteland en gehucht. Maar dat is eigenlijk mijn volgende plan.